Gooi eens allemaal even een cheese. Ja, ja. Hey, het is wel professioneel, hè? Mooi. Het is wel pro. Zo moet je even voorstellen, ik ben Moord. Almaji, ik ben jongerenwerker op Nieuwstraatkwartier, bij Afdam. Wat gaande is vandaag, onze tieners tussen 10 en de 13 jaar, die gaan de week schoonmaken. En dat doen ze met behulp van het zakgeldproject. Ja, want wat houdt dat in, dat zakgeldproject? Dat zakgeldproject is dat ze anderhalf uurtje per week in hun week gaan prikken. En dat zijn meestal de routes waar heel veel rotzooi ligt. En dat gaan ze zelf opruimen, zodat ze een klein zakgeldje mee gaan verdienen. 2,5 euro volgens mij per uur krijgen ze. Juist. En de animo om dat te gaan doen, is die hier in de wijk? Ja, we hebben aardig wat tieners kunnen werven. Ik heb ongeveer 12, 13 tieners die hiermee starten. In de loop van het project probeer ik er wel wat meer bij te hebben. Maar het is een nare tijd in de coronatijd, dus we proberen het wel dat het wel veilig kan. En ze gaan hier overal in de wijk prikken met hun stokken en hun spullen? Ja, zoals u ziet, dit is de Goosemaatse Park. Nou, hier beginnen we. En we proberen het ook langs de looproutes van de studenten, langs de spoor tussen de supermarkten en de school. Ja, want daar is altijd heel wat te vinden. Ja, hè? Appelsap, Red Bull en al. En hoe heb je die jongeren zo gemotiveerd kunnen krijgen? In zin, wil je geld verdienen. En dat helpt? En dat helpt. Hoe belangrijk is het om een dergelijke project, zoals hier vanmiddag, om die te gaan starten in Almelo? Nou, dat is heel belangrijk. En daar kan ik heel kort over zijn. Je weet aan alle kanten, hè, we willen gewoon een schone stad, we willen een schone wijk. En hoe mooi is het dan dat er hier vanuit het jongerenwerk het initiatief is gekomen om met de jongeren hier uit de wijk en de buurt zelf de boel te gaan opruimen. Nou, daar ben ik super trots op. Ja, want er ligt wel heel wat rommel, hè? Niet alleen hier. Ja, er ligt, en dat is mij echt een doorn in het oog, er ligt gewoon heel veel zwerfafval in de stad. Overigens is dat natuurlijk niet alleen in Almelo zo, maar zie je dat op heel veel plekken. Ook buiten Almelo. Maar je ziet dat toch, ik mag natuurlijk niet discrimineren tussen aanhalingstekens. Je ziet toch dat jongeren daar een belangrijke rol in spelen. Dat ze bijvoorbeeld op de routes vanuit school, de snoeproutes zoals we dat noemen, toch het afval achter zich afwerpen. Ja, dat willen we natuurlijk niet. En hier maken we ze en bewust en betrokken bij wat er in de wijk gebeurt. En dat is natuurlijk hartstikke mooi. Ik hoorde dat er een presentje tegenover staat, dat ze daar 2,50 euro mee kunnen verdienen. Hoe wordt dat geregeld? Wij stellen uit onze zwerfafvalgeldpot stellen we dat geld ter beschikking. Het gaat natuurlijk niet om mega grote bedragen, maar voor de jongeren, ook voor hun leeftijdscategorie, zeg maar, is het toch een aanzienlijk bedrag. Want hoe leuk is het als je voor een uurtje, anderhalf uur afval prikken toch 2,50 euro kan verdienen? Want daar komt het op neer. Nou, als je dat een aantal weken doet, en we hebben dit doorlopend tot ergens medio januari, nou ja, dan is dat toch een dikke 30 euro dat de jongeren op die manier kunnen verdienen. Dus een zakcentje, dat is toch een trigger om het goede voor de stad te doen.